Ja, de eerste dagen van de beurs zijn altijd de belangrijkste, wordt wel eens gezegd. Dat is maar de vraag of het zo is, maar hoe waren die eerste dagen? Ja, dat klopt. De eerste dagen van de beurs zijn ontzettend belangrijk, want dat geeft echt een indicatie van wat de sfeer is, hoe bereid mensen zijn om daadwerkelijk ook iets te kopen. Het is een beurs, dus dat blijft gewoon ontzettend belangrijk. Nou, onze eerste dagen waren echt heel goed tot nu toe. De handelaren zijn ontzettend blij met de verkopen tot nu toe. We zien ook dat er veel mensen komen uit allerlei delen van de wereld. Dus voor ons zijn de eerste dagen zeer geslaagd. De bezoekersaantallen bijvoorbeeld, is dat niet het allerbelangrijkste, maar toch, hoe ligt dat in vergelijking met vorig jaar? Nou, je ziet dat de bezoekersaantallen op TFAF heel stabiel zijn. Ik geloof het verschil op de voorbezichtiging vorig jaar, dit jaar, was 20 mensen. Dus, ja. Van de 10.000? Ja, inderdaad, op een aantal groter dan 10.000. Ja. En ook die dagen daarna is er nauwelijks verschil met de andere jaren? Nee, het loopt ongeveer hetzelfde door. Ja. Dus dan komen we weer uit op tussen de 70.000 en 75.000 mensen als het zo doorgaat. Ja, de verwachting is dat het aantal bezoekers TFAF 2016 rond de 70.000 uit gaat komen. Ja. Het is altijd moeilijk om iets te zeggen over de verkoopresultaten, want lang niet alle handelaren komen jullie vertellen wat ze verkocht hebben. Nee, nou, we kunnen natuurlijk niet vertellen over alle verkopen die er geweest zijn, maar we kunnen wel op basis van wat de handelaren ons wel verteld hebben een eerste indruk geven. De eerste indruk is dat er goed verkocht wordt. Een van de handelaren in de oude meestersectie, Konagi, die had op de opening al 7 verkopen gedaan en dat loopt nog steeds door. Dus we krijgen veel goede berichten over sales van belangrijke stukken, maar ook van veel stukken. Ja, welke importante stukken zijn zoal verkocht? Het is natuurlijk altijd relatief, wat is belangrijk, wat niet. Maar we kunnen bijvoorbeeld zeggen, bekende namen, een schilderij van Anthony van Dijk verkocht door de Weiss Gallery. Wat ook leuk is te melden, is verkopen van werken van Klaas Kloosterboer in de curated space bij TFAF Modern, Show Your Wound. En ook hier, we staan nu voor een kast van Luis Barragán uit 1951. En ook die is tijdens de voorbezichtiging al verkocht. Zijn er meer of minder kopers bijvoorbeeld of bezoekers uit de Verenigde Staten of China, Japan, dat zijn toch landen die ja, wat verder weg liggen. We kunnen op dit moment nog niet zeggen uit welke landen mensen precies komen, maar we hebben de indruk dat er meer Amerikanen zijn dan eerder. Er zijn een groot aantal groepen van Amerikaanse musea op de beurs. Ook bijvoorbeeld doordat Wallace Chan inmiddels op de beurs staat, hebben we ook meer mensen uit China gezien al tot nu toe. Maar de echte cijfers komen wat ons betreft pas aan het einde van de beurs. Ja, dit is het tweede jaar dat u zich bezighoudt met een speciale expositie op TFAF. Wat is dit jaar het thema? Dit jaar is het thema Show Your Wound. Laat je wond zien. Het is een thematentoonstelling samengesteld door de Amsterdamse tentoonstellingsmaker Mark Kramer. Mark heeft de afgelopen 6 maanden deze tentoonstelling voorbereid samen met 7 kunstenaars en hun galeriehouders. En Show Your Wound, waar leidt dat toe? Het leidt ertoe dat je, nou ja, het laat je wond zien is niet iets nieuws, een verwonding of als mensen vallen, sterven, ziek worden. Dat is een onderwerp wat je in de kunst door de eeuwen heen ziet terugkomen. En ik denk dat het interessant is als tentoonstellingsonderwerp om dat op de TFAF daarmee te werken. Ik denk dat het ook voor een tentoonstellingsmaker interessant is om binnen de context van TFAF zo te werken. En het thema is ook gerelateerd aan een bekende kunstenaar, toch? Ja, Joseph Beuys, de Duitse kunstenaar. Zeer bekend in West-Europa, maar ook door de hele wereld. Dus Mark Kramer, sinds 30 jaar, sinds het overlijden van Joseph Beuys, ziet hij ook veel verbanden van hedendaagse kunstenaars, de manier waarop zij werken, dat ze met dezelfde problematiek, thematiek werken. En ook, ja, ik wil niet zeggen dat ze refereren altijd maar aan Beuys, maar dat er elementen in hun oeuvre of in hun manier van werken zitten die daar aansluiting mee vinden. Of die je in ieder geval kan erkennen. Dan was Beuys bij uitstek iemand die ook wist te provoceren. En dat is, die wist ook gebaren te maken.
En nu zou je zeggen, er zijn dik 270 deelnemers met allemaal hun eigen stand. Maar hier, dat is geen stand, dat is een expositie. Dus dat is eigenlijk een hele andere performance. Ja, we hebben eigenlijk voor het eerst voor gekozen dat de kunstenaar, de galeriehouders, in dezelfde ruimte zitten. En met elkaar dus de grote ruimte delen. Ze hebben 240 vierkante meter tot hun beschikking. En ze hebben allemaal een eigen tafel, ze hebben een eigen gebied, maar ze zitten in het publiek. Het publiek kan binnenlopen, ze komen hier voor de tentoonstelling, maar tegelijkertijd wil ik ook dat die galeriehouders hier kunnen werken. Dus eigenlijk alle werken in de tentoonstelling zijn te koop. Dus je kan als verzamelaar kan je ook actief worden. Kun je ook zeggen dat het door deze vorm zorgt voor een extra spanning, een extra dynamiek op zo'n beurs? Ja, zeker. Je krijgt de werken van levende kunstenaars. Dat zijn mensen waar je actief een gesprek mee kan aangaan. Dat doe je met dode kunstenaars niet. Dat doe je op een andere manier. Dan is er een kunsthistorische interpretatie. Dit is de interpretatie van deze tijd. En er is zeer veel discussie gaande op het moment van hoe interpreteren we de korte kunstgeschiedenis die we hebben in de hedendaagse kunst. En ja, wat blijft er relevant over 100 jaar? Wat er nu gebeurt, wat telt mee? En ik denk dat de hedendaagse kunst daar juist over gaat, om dat te ontwikkelen. En om dat discours te laten ontstaan. En ik zag dat er dit jaar heel praktisch gekozen is voor... Hier is de expositie en hier tegenover is uw stand. Dan hoeft u niet zo ver te lopen en kunt u alle twee in de gaten houden. Ja, dat is de organisatie. Ik vond het dit jaar fijn om mij niet aan ver weg te zetten, maar dat ze me graag in de buurt wilden hebben. Wat dat nu betekent dat ik drie meter hoef te lopen om u te woord te staan. Ja. Well, you as main sponsor of TFAF, how you are involved in the changes you can see at this fair? Oh, we have a fabulous partnership with TFAF in 13 years, and we are continuously involved with them in discussing in the pre-opening and all the other issues. And it's really amazing us. That's one form of our partnership, building things together. And I really like the approach of Patrick from Maris and his team, working and designing slightly and developing TFAF over the time. You can see that now there is a new period with a new CEO. Of course, I mentioned that not only by personal relationship, which I could build up with Patrick over the time. I think it's even about TFAF and ourselves in creating, prolonging our partnership for the next time to come and to think about new projects and endeavors, for example, like the US. Yeah, you were talking about that also already? Of course we did. Yeah. I mean, we are principal sponsors, so I think that's about a partnership and directly get into discussion about that. I like the approach that TFAF is thinking about to getting abroad as well, to put this excellence approach across the world and to enlarge and enrich the TFAF brand. Yeah, this is actually what AXA Art is doing by itself as well. Yeah. Does it mean that AXA Art will be there in New York also? This is not decided yet, okay. Of course, but of course we are happy to support them, to discuss them with them openly on that. But we like that idea of being and enriching a global brand like AXA Art it is already. Yeah, and if you look around, well, we just started the fair, but anyway, what do you see as a change? How does it feel? Actually, I haven't seen, unfortunately, that much because I was the whole time on our booth. But what I see, even by entering to the fair, it's looking fresh. It's looking like a new approach, while remaining the good things TFAF already had. It's about the excellence and the passion to art, which you can feel everybody. I've seen most galleries. I mean, the traditional partners, as always, and. As we do see here today, it's really packed. I think it's really a wonderful opening for TFAF today. Yeah, and the idea of the pre-opening, the pre-preview, how does that work? Actually, I think it works good from our side. We even had the privilege that we together could have a museum's director opening for embedded into the pre-opening with TFAF. And I think that was something new for us as well as for TFAF, bringing really people from institutions across the world to share that with the Boyens Museum and to talk about displaying their booths, visiting their booths, and talking and sharing ideas.
And what are your plans for the coming days? Certainly you will invite a lot of relations of AXA Art. That's why we're here. We want to build new relationships, maintain the existing one. We have an interesting part in our booth, actually, which is about corporate collecting today. It's the main theme of our AXA Art booth this year. You know, AXA Group resides having really growing collections across the globe. It's more than 13,000 pieces by 1,400 artists over the world, and it's steadily growing. And we are displaying some nice pieces over here, coming from across the world, from the US, Belgium, Switzerland, as well as Germany. And we're happy that we are by ourselves, are passionate and united, like-minded people between TFF and ourselves, working on art. And it's even a good theme to get involved to our clients and visitors to talk about showing them some nice art pieces. Yeah. So you can even see it's like a small gallery while being AXA Art.